Zoals Wim ook al zei, als jullie vragen hebben, noteer ze voor uzelf en voor ons in de chat. Dan kunnen wij af en toe doen we een vragenrondje en dan komen we terug op alle vragen die dat er gesteld zijn. En dan kunnen wij ons daar ook een beetje op voorbereiden. Dus ja, gaandeweg is alles wat dat jullie willen weten welkom. Ik ga de presentatie beginnen en af en toe wisselen wij af, Wim en ik. Dus voilà, mijn naam is Greet Nulens. Ik werk voor het Ecohuis van de stad Antwerpen. En ja, voilà, wij werken rond klimaatadaptatie en het vergroenen van voortuinen is een thema waar dat wij ook mee bezig zijn. Ik ga eerst een beetje vertellen waarom dat we hier zijn. Dan gaat Wim voort op de voortuin als groene oase en wat zijn nu de bouwstenen van een voortuin. Dan kom ik terug op de Antwerpse spelregels rond voortuinen. Dus wat is de wetgeving eigenlijk? Wat mag je wel en wat mag je niet in de voortuin? Dan vertelt Wim wat meer over waar dat je allemaal aan moet denken bij het ontwerp van je voortuin. Dan krijg je enkele tips mee. En dan ook over de plantenkeuze vertelt Wim wat meer van welke planten horen er dan thuis in een voortuin. En tot slot vertel ik kort iets over de steun van de stad Antwerpen die je krijgt bij het ontharden en vergroenen van de voortuin. En Wim sluit af met een hoe dat je er dan praktisch aan begint. Hoe begin je nu aan het vergroenen van je voortuin en hoe onderhoud je die voortuin? Ik zie in de chat dat Caro al een fotootje van haar voortuin heeft gezet, zoals ze er momenteel uitziet. Dat is kei leuk. Je mocht dus inderdaad ook altijd laten weten hoe dat je voortuin is. We hebben zelfs ook een paar vraagjes voor jullie. Dus hoe dat jullie voortuin er op dit moment bijvoorbeeld uitziet en wat erin staat, dat willen we zelfs ook van jullie te weten komen. Dus we houden er wel van een beetje interactie. Dus heb je vragen? We hebben ook af en toe vragen voor jullie. Laat het ons gerust weten. Dat maakt het des te leuker ook voor ons. Wel, waarom geven wij dit webinar vanuit de stad Antwerpen? Eigenlijk geven we dit om geïnteresseerden, mensen die geïnteresseerd zijn en plannen hebben, om hen te ondersteunen met kennis, tips en ideetjes voor hoe je dat kan aanpakken. Ook heel belangrijk voor de stad is eigenlijk om in te zetten op groene straten en groene voortuinen. Dat kadert in het beleid van de stad. Zowel in het klimaatbeleid als in het water- als groenbeleid zijn eigenlijk die groene voortuinen belangrijk. Er is een trend, jammer genoeg, van toenemende verharding. En ja, dat zorgt voor diverse problemen die we allemaal wel kennen of waar we notie van hebben. En ja, vergroenen, meer biodiversiteit kan daar een antwoord op zijn. En daar willen we als stad absoluut voor gaan. Ook een leefbare stad, hè, dus niet alleen een stad die klimaatrobuust is, maar ook gewoon een leefbare stad, een mooie groene stad, waar het koel is, waar het aangenaam is, is voor ons als stad heel belangrijk. En waarom doen we dat nog? Omdat we ervan overtuigd zijn dat eigenlijk iedereen een antwoord kan bieden op toenemende verharding, op verdroging en hitte door te ontharden en te vergroenen, ook in de voortuin. Ik zie, Sanne, dat jouw camera opstaat. Ik weet niet goed hoe dat kan, maar je mag allemaal je camera en je micro's afzetten. Dank u wel. Ja, hier zie je een tekening van een stedelijke straat langs de voorkant, waarop dat we allerlei maatregelen zien die eigenlijk passen in een stad van de toekomst. Een stad die bestendig is tegen de klimaatverandering. En die groene voortuintjes zijn daar ook zeker een belangrijk onderdeel van. Dus ja, als stad zien we het als onze taak eigenlijk om aan de toekomst te werken. En uiteraard hebben we daar al het private groen mee voor nodig. Mark, ook bij jou zie ik dat jouw camera opstaat, dus je zou die mogen afzetten. Graag de camera's en de micro's af tijdens het webinar. Als je vragen hebt voor de nieuwkomers, stel ze gerust in de chat. Regelmatig doen wij een vragenrondje en dan beantwoorden we al jullie vragen. Heel kort nog iets over de visie van de stad op voortuinen. Wel, de stad ziet voortuinen, de naam zegt het zelf al, als tuinen. Die zijn dus maximaal groen en maximaal onthard.
In de voortuinen is er voor ons plaats voor regenwater. Daar kan regenwater infiltreren. Dat kan natuurlijk het beste als die zo maximaal mogelijk onthard is. En er is plaats voor biodiversiteit, zoals in alle groene ruimtes en tuinen. Als stad stimuleren we ook deze visie met de klimaatpremie, waar dat ook de voortuin voor in aanmerking komt. Straks vertel ik daar nog iets meer over. Als we het hebben over de ondersteuning die er is vanuit de stad, kom ik nog terug op de klimaatpremie. Voilà, dan geef ik nu het woord aan Wim, die over de bouwstenen, de onderdelen van de voortuin, wat meer gaat vertellen. Ja, welkom allemaal. Ik ben Wim Assant van Inverde en ik zal ook een deeltje samen met Greet van het webinar doen. En we beginnen met wat te inspireren, maar als start een vraagje naar jullie. Wat is de staat van uw voortuin op dit moment? En normaal, als alles goed loopt, dan zien jullie de poll op jullie scherm en kunnen jullie antwoorden. Dus... ziet iedereen een vraag? Ja, ik zie in de chat zien jullie de antwoorden binnenlopen van de mede-deelnemers. Zo, ik denk dat de meesten geantwoord hebben. En gelukkig voor ons is een grootste deel van de mensen nog niet tevreden met de volledige staat van hun voortuin en kan er dus wel iets veranderen. En er zijn er een aantal met geen voortuin. Ik hoop dat die dan ook inspiratie opdoen vandaag. En ze biedt, ja, Pascal, is er ook een vraagje, hoe groot is uw voortuin? Dus dat weet ik nu al, 14 vierkante meters. Nu al Pascal, en ik ga die pol hier even verwijderen. Voilà, en dan kunnen we verder. Naar de bouwsteen, naar inspiratie. Ja, wat kan uw voortuin allemaal zijn? Uw voortuin, ja. Dat zit vooraan aan de straat en veel mensen zien dat. Hè. Dus dat kan echt een groene oase zijn tussen al dat steen en beton dat er ligt. En vele voortuinen samen maken één grote tuin. Dus dat kan een oase zijn voor vogels, vlinders, bijtjes en allerlei andere insecten. Maar je kan daar ook, af en toe komt er nog volk binnen, dus die laat ik dan toe, een ontmoetingsplek zijn voor uw buren. In een groene omgeving is dat leuker elkaar zien dan in een volledig stenen omgeving. Daar zijn genoeg wetenschappelijke onderzoek voor dat dat veel gezonder is, veel beter voor uw gezondheid. Met de hitte die we niet vorige zomer, maar de zomers daarvoor hebben gehad, kan die ook wel voor wat schaduw zorgen, uw voortuin. Wateropvang kan die doen. En natuurlijk, we zien dat in negatieve zin, maar we hopen dat ook in positieve zin te zien. Als er een paar mensen beginnen met hun voortuin te vergroenen, wil de rest van de buurt vaak wel volgen. In negatieve zin bedoel ik dan, soms zien we dat er een paar beginnen met alles vol kiezeltjes te leggen en dat ook dan de rest volgt. Dat is een trend dat we niet zo graag zien. Deze trend, dat zijn we niet zo'n fan van. Dus het rechterhuis heeft nog een gazonnetje en toch nog een boordje met... lavendel, maar dit willen we dus vermijden. Dit ziet er al veel beter uit. Een tuin vol met vaste planten. Vaste planten zijn echt een aanrader voor in alle tuinen. Ze geven veel bloemen, ze zorgen voor mooie structuur. Dus vaste plantenboorders zijn een aanrader. Daar zorgt voor veel bloemen, een vaste plantenboorder. Ideaal voor insectjes aan te trekken, bijen, vlinders. Plant je altijd aan in een soort border. Je zou dat tussen je gras kunnen zetten ook, maar sommige van die borderplantjes zijn wat fragiel en gaan dan verliezen tegen het gras en je kunt dan zeker je gras niet meer afrijden. Werk zeker ook, als je dat doet, met vaste planten werken, met bodembedekkers. Het meeste onderhoud aan je voortuin of in je tuin ga je hebben op kale bodem. Dus zorg ervoor dat je kale bodem stilletjes aan bedekt geraakt. Hier en daar een kaal plekje mag nog. Zeker als je zandbijen hebt.
Die zitten graag in de grond, maar voor de rest bedek je bodem maar. En liefst niet met plastic folie of met van die worteldoeken, maar met plantjes. Die bestaan ervoor. Werk zo weinig mogelijk met perkplantjes. Ik weet dat voor veel mensen het kriebelt in de lente om viootjes en van alles te gaan halen in de tuincentra. Wees daar spaarzaam mee. Die zijn spijtig genoeg nog altijd een beetje een aanslag op het milieu. Dus als die nu volledig ecologisch en milieuvriendelijk worden opgekweekt, dan gaan we die terug meer kunnen gebruiken. Maar op dit moment is dat zeker nog niet het geval. En is jij iets groter, uw voortuin, werk dan met struiken en bomen, want toch deels, want een border is wel wat meer werk hè, dan struiken en bomen. Hier zie je zoiets, zowel een border rechts als links wat struiken en bomen. Dus zelf in een niet zo grote voortuin kan je dat ook al combineren. Er zijn ook struiken, wel geen inheemse, maar dat is niet zo erg. Er zijn uitheemse struiksoorten die klein blijven, hè, die 1, 2 meter groot worden, die bestaan wel. Ook hier zo ze struiken. Hier is puur struiken in dit voorbeeld. Dat is dan onderhoudsvriendelijker. Daar heb je nogal minder werk aan dan een vaste plantenborder. Als je toch, en daar komen ze biedt ook nog wel op terug, struiken en bomen gekozen hebt die niet te groot worden en niet te veel snoeiwerk vragen. Je kan beter iets traaggroeiend hebben dat stilletjes aan de ruimte voelt dan iets snelgroeiend. Ja, dan is het rapgroen, maar dan achteraf ga je veel snoeiwerk hebben. Dus bomen en struiken, zeer belangrijk. Ik heb het daar juist al gezegd, maar moeten we blijven op hameren. Formaat, formaat, formaat. Kies geen te grote bomen, zeker niet in voortuinen, maar ook in uw tuin niet van achter. Dat zorgt er toch maar voor dat die boom dan moet gekapt worden als hij een bepaalde leeftijd heeft bereikt. En, dan begint hij net zijn waarde te hebben voor de natuur en ook voor jou meestal. Dus mag je een boom planten dicht tegen het trottoir? Dat is een vraagsgebied voor Greet, denk ik. Hoe dicht die tegen het trottoir mag, die zal de regels uitleggen. Een boom, ja, je kan dat samen met de buren doen, maar spreek dan goed af. Hè. Dat je hem samen wilt en waar hij exact gaat staan. Maar maak zeer goede afspraken en als je wat onzeker bent, zet ze zeker op papier. Bomen en struiken, ja, die zorgen er eindelijk voor veel structuur. Hè. Dat is iets, ja, maar groen is dat iets ongelooflijk. Hè. Weinig ruimte onderaan en veel groen bovenaan. Dus dat is super. Hè. Daaronder kun je zelf nog plantjes zetten. Dus dat is lekker in een flatgebouw wonen voor de natuur. Je hebt twee verdiepen ineens en zelf meer. Groen blijven en struiken en bomen, hè, maar vooral struiken. En ook als je zoals snoeit, die zijn goed dicht. En dat is eigenlijk ideaal voor vogeltjes. Je moet als mus en een andere vogel als merel in die straat leven. En daar leven ook katten en zelfs sperwers kunnen zelf in het stad langskomen om je op te eten. Dus die zitten graag ergens verscholen. Ja. En daarvoor zijn groenblijvende struiken en bomen wel interessant. Geven ze veel schaduw, dan moet je natuurlijk onder je bomen je planten aanpassen die je eronder zet. In je voortuin kun je ook de diertjes helpen. Hier een wat kunstig bijenhotelletjes in een korte staal plaats. Hier een wat standaard bijenhotel, gewoon een boomstronk pakken en gaatjes boren. Hang ze in de volle zon. Dus als je voortuin volledig in de schaduw zit, dan ga je bijenhotel best in de tuin hangen, achteraan waar het er zon op komt. Maar je kan ook, dan kan je nestkast plaatsen voor een vogel. Een vogel vindt dat niet erg dat ze nestkast in de schaduw hangt, hij heeft dat zelf liever. Nestkasten in volle zon hangen heeft niet zoveel zin. Soms kiezen de vogels die, maar dat is niet gezond voor die vogels. Je kan ook drinkplaatjes voorzien. Iedereen doet dat altijd zeer vaak bij ons nog in de tuin, maar dat kan evengoed in de voortuin. Ook vogels voederen kan in de voortuin. Met vogels voederen, wees wel altijd zo attent dat je niet te veel voedert, hè, want dat trekt ook andere dieren aan, zoals ratten. Dus dat eten moet rap genoeg opgegeten worden door de vogels. En dan een belangrijke voor de egels. Ik veronderstel dat je daar al wel van gehoord hebt. Maar egels, als die op straat lopen, dat zijn niet zo'n rappe dieren. Die worden dus rap overreden. Het is dus belangrijk, zowel in de tuin als in de voortuin, dat we gaatjes voorzien in onze omheiningen, dat ze van tuin naar tuin kunnen. Er is bijna geen enkele egel die toekomt met één tuin. Die hebben echt grote territoria nodig, dus die moeten kunnen migreren tussen de verschillende tuinen. En natuurlijk kan je alle
kale grond ook gewoon met bladeren bedekken. Dat is zeer interessant voor heel wat dieren. Let maar eens op de merel waar het voedsel gaat zoeken. Dat is bijna altijd tussen bladeren dat hij naar wormen en insectjes zit te zoeken. Hier een voorbeeldje, een iets grotere voortuin. Vooraan een bloemenwijk, maar die nog niet in bloei staat. Dan een regenton natuurlijk. Wateropslag is zeer belangrijk in deze tijden. Vul je dat met een regenton. Maar als je nog echte grote inrichtingswerken doet en gaat graven, steek dan een regenwaterput. Die kan veel meer water opvangen. En gebruik dat water dan. Zet er ook een pomp in voor het te gebruiken. En dat moet zeker niet alleen voor in de tuin. Dat kan ook voor in het huis gebruikt worden. Dat regenwater. Verharding, ja, altijd waterdoorlatend tegenwoordig. Maar nog een tip. Als je dan een regenput steekt, steek hem diep genoeg. Dat er genoeg aarde op zit. Dat het wel nog groen is boven je regenput. Een waterelementje kan je ook in de tuin zetten. Dat is ook altijd leuk. Moet niet groot zijn voor veel dieren aan te trekken. Mensen hebben altijd schrik dat dat vol muggen komt. Dat is niet waar. Als daar leven in komt, eet hij die muggenlarven op. Er zal wel af en toe een muggenlarf uitkomen. Maar de meeste muggenlarven zullen opgegeten worden door de waterdiertjes. Zelfs als er geen kikkers en salamanders in zitten, libellenlarven en alles, en keverlarven, eten ook muggenlarven op. Vissen is meestal geen goed idee, zeker niet in kleine vijvertjes of kleine watertonnen, dan gaan zij zeer rap vol algen zitten. En werk zoveel mogelijk met waterplanten, is dat absoluut een advies, met inheemse waterplanten. Die zijn vrij goed beschikbaar in de plantencentra. Vraag er maar naar de inheemse, want de uitheemse zorgen voor vrij veel problemen in de natuur. Ze zijn invasief, exotisch. Tuinafsluitingsjes, daar kan je ook over nadenken. Soms is er alleen, soms is er geen. Haagjes, hechjes, pessenhagen, lavendelhagen, dat zijn de meest natuurlijke afscheidingen die je kan doen. Is er al een stenen muurtje, ja, dan kan je dat ook laten begroeien of gewoon laten en van onder een gatje niet maken, dat de egel er door kan. En dan een lage opstaande rand, ja, is altijd, er is wel iets nodig dat de afscheiding vormt tussen u. Voortuin en het publieke voetpad, natuurlijk. Gazon, dat is iets anders dat je kan toepassen, maar in de voortuin die meestal niet zo groot is. En zelfs in je tuin, als je dan niet veel nodig hebt, kort gras, leg het zo weinig mogelijk aan. Het is niet zo goed voor de biodiversiteit. Het is vrij veel werk. Maar als je gras nodig hebt, gebruik het. Als je voetballende kinderen hebt in je tuin, ja, dan mag je gras aanleggen. In de voortuin voetballen, ja, het is wat gevaarlijker tegenwoordig. Vroeger deden we dat nog wel, maar het is wat druk geworden. Dus, als je dat aanlegt, dat kan ook bloemenrijk zijn. Hè. Er zijn speciale bloemenmengsels voor, maar dan moet je minder frequent afrijden. Dan ga je om de 4 tot 6 weken je gazon afrijden. Dan wordt het kruidenrijk en bloemenrijk vol met klavertjes, zoals op deze foto. Algemene soort zoals witte klaver, maar zeer nuttig voor insecten. En je kan ook, ja, zo weinig mogelijk verharding voorzien. Dus maak in je verharding die je voorziet maar gaten voor planten als je denkt, daar moet ik met niets zijn. Dat is beter dan het volgende dat je kan doen. Planten in potten zetten. Ja, je kan inderdaad wel planten in potten zetten. Maar probeer dat te beperken, want dat is vrij veel werk. Water geven en zo. Als je dat vergeet, gaan die planten vrij rap kapot. En als je dan toch planten in potten zet, probeer daar ook eens met vaste planten te werken. Dat gaat ook. Dus het enigste nadeel, en dat weten we wel, is vaste planten hebben iets minder lange bloeiperiodes dan die petunias en zo. Die blinken uit in zeer lange bloeiperiodes. Dat halen de meeste vaste planten. Dus het is niet verboden zo'n een paar petunias of zo te zetten. Daar gaat het niet over. Maar doe niet alleen dat. Nog een vraagje voor jullie. Is hoe groot jullie voortuin is. Voilà. En dat zou nu moeten verschijnen. En de antwoorden zien jullie weer in de chat. En zoals het er nu uitziet, hebben de meeste mensen
een eerder kleine of toch een vrij grote, 20 tot 50 vierkante meter. En een paar zeer groot en een paar zeer kleine voortuin. Ja, in elke voortuin, klein of groot, kan je altijd wel iets vergroenen. Snoots een klimplant tegen de muur, dat is dan wel een tegeltuin, maar dat kan allemaal. Even de enquête sluiten. Zo. Zijn er vragen over dit deel al? Gereed, heb jij een zicht erop? Mensen. Ik zeg eigenlijk alleen de vraag over de boom, ja. De afstand. Daar komen ze even op terug. Die van Len. Voor de rest zie ik eigenlijk nog geen vragen. Dus als jullie vragen hebben, stel ze gerust in de chat. Dan kunnen we er een antwoord op geven. Bloemenweide uitdruk tegen Caro, ja. Dat is geen vraag, hè, maar... ja, ik probeer een bloemenweide aan te leggen. Ja. Ik kan daar subiet, als we nog tijd hebben, wel wat over vertellen over een bloemenweide. Geen enkel probleem, als we bij de planten komen. Ja. Tina, wacht, vroeg zich af of ze de PowerPoint achteraf krijgen. De PowerPoint zelf sturen we niet door, Tina. We maken wel een opname van het webinar dat we online zetten, dus je kan het herbekijken. Kathleen vraagt het beleid van de stad Antwerpen. Daar komen Sevens op, daar ga ik dadelijk meer over vertellen. Oké. Sanne zou graag een klimboom zetten voor kinderen. Daar komen we ook zelfs op, Sanne. Wim gaat zelfs, als het over plantenkeuze gaat, ook over de keuze van bomen, nog wel wat meer in detail. Dus dan kan hem daar misschien ook wel een tip over geven. Pascal zegt, ik zou ook graag een bloemenweide willen met bijvoorbeeld Echinacea en dropplant. Dat zijn vrij hoge planten. Ja. Kan daar nu, we zullen nu al misschien de bloemenweide kort behandelen, hè, als er daar wat vragen rond zijn. Echinacea en dropplant zijn niet echt bloemenweideplanten. Dat zijn echt borderplanten. Dus als je die tussen het gras gaat zeggen, dat gaat toch wat moeilijker zijn. Dat ga je beter echt in een bloemenborder zetten. Bloemenweideplanten moeten er namelijk tegen kunnen dat je ze twee keer per jaar afmaait. Dat ga je met die planten niet doen. Een gewone bloemenweide aanleggen in uw voortuin, dat kan, maar dat moet bloem zonrijk zijn. Nee, nooit geen gras, ja, dan is het geen bloemenweide. De definitie van een bloemenweide is vaste planten met gras tussen. Als je alleen vaste planten zet, is het een border. Dat is maar terminologie dat we gebruiken, dus dat maakt niet zoveel uit. Maar als je geen gras wilt en alleen vaste planten, dan noemen we het een border. Dat zal ze iets wel aan bod komen, de borders. Als je gras hebt en vaste planten, dan noemen we het een bloemenweide. En dat lukt, maar als je veel gras hebt, is dat moeilijk. De mensen die al wat schraler gazon hebben met veel mos, die kunnen dat gemakkelijk oplossen. Door het mos er allemaal tussenuit te harken en in die kaalplekken kan je dan margrieten zaaien en knoopkruid. Dus wilde planten die tegen maaien kunnen, moet je dan kopen. Maar dat zijn meestal inheemse planten. Goed, ik denk dat we... verder gaan. En dan biedt nog wel de vraagjes. Ja, ik kom zelfs nog wel, ook als er ondertussen vragen komen, dan komen we daar zelfs zeker nog wel op terug. Oké, dan gaan we iets vertellen over de spelregels van de stad Antwerpen voor voortuinen. Want die zijn vrij onbekend, merken wij vaak. Dat mensen eigenlijk niet goed weten wat wel en niet mag in de voortuin. Dus... de stad heeft een bouwcode, daarin staat eigenlijk alle voorschriften beschreven. Hoe dat je mag bouwen, hoe dat je je perceel moet inrichten, staat daar eigenlijk in beschreven. Wat staat daar als eerste punt in? Dat is eigenlijk dat voortuinen vrij moeten zijn van constructies. Met uitzondering van tuinafsluitingen en brievenbussen. Nu, als we goed rondkijken in de stad, er is hier ook al een vraag over gesteld, dan zien we dat er inderdaad heel veel fietsenstallingen, allerhande constructies in voortuinen worden gezet. In feite zijn die niet toegestaan volgens de bouwcode. Dus je mag eigenlijk buiten een hek of een brievenbus mag je eigenlijk niks bouwen permanent in je voortuin. Als we het dan hebben over verharding, wat staat er dan in de bouwcode? Wel, enkel strikt noodzakelijke verharding is toegestaan. Wat wil dat eigenlijk zeggen? Dat
paadjes, palend aan de bebouwing en toegangspaadjes, die mogen er liggen. Die mogen maximum 1,5 meter breed zijn. Heb je een garage, heb je een carport, dan mag die maximaal 3 meter breed zijn. Ik ga daar zelfs nog iets meer over zeggen. Belangrijk is dat het ook als dusdanig vergund is, dus dat je een garage hebt. Je mag niet zomaar in je voortuin 3 meter innemen voor je auto. Dus heb je geen garage of geen vergunde standplaats of carport voor je auto, dan mag je niet een oprit maken, om het zo te zeggen. Wat zit daarachter? Dat staat ook beschreven in de voortuin, zoals ik in het begin van het webinar ook al aanhaalde. Dus we beschouwen als stad de voortuin als een volwaardig deel van de tuin. Door het niet te bebouwen of te verharden, blijft ook een deel van deze tuin, voortuin, weliswaar beschikbaar voor natuurlijke infiltratie van regenwater in de bodem. Bovendien is er plaats voor vogeltjes, biodiversiteit, insecten, alles eigenlijk wat dat natuurlijk is. Het is niet toegelaten om de voortuin te gebruiken voor het opslaan van voertuigen, voor allerhande materiaal of afval. En voor het plaatsen van één of meerdere verplaatsbare inrichtingen die voor de bewoning kunnen worden gebruikt, of bergings. Dus dat staat eigenlijk heel goed beschreven in de bouwcode, wat dat het niet mag zijn en wat dat het wel moet zijn. Dat is dus heel belangrijk eigenlijk. Hè? Dan staat er nog een artikel in, eigenlijk over de open ruimte. Dat wil eigenlijk zeggen dat we zoveel mogelijk gaan voor een zo groot mogelijk stuk onverhaarde ruimte in de voortuin. Dus dat wil eigenlijk zeggen, komt er verhaarding, moet die maximaal gebundeld worden. Dus als je verhaart en je legt een toegangspad en een autoplaats, bundel die dan samen. Ook bijvoorbeeld met het perceel van je buur. Dus heb je alle twee een oprit, zorg dan dat de verhaarding aan één stuk is, zodanig kan de onthaarde ruimte ook zo groot mogelijk zijn. Dat is eigenlijk de reden daarachter. Wat staat er nog in? Eigenlijk een voorschrift waar Wim het ook al kort over heeft gehad. Dus een parkeerplaats moet ingericht worden in waterdoorlatende en grasdoorgroeibaar materiaal. Dus dat wil eigenlijk zeggen dat je dingen als grasdallen of gewapend gras of verharding met open voegen, dat zijn allemaal materialen die gebruikt kunnen worden voor het aanleggen van een parkeerplaats. De minder valide parkeerplaatsen vormen daar wel een uitzondering op. Dan, wat ik toen even ook al zei, is die stallingsmogelijkheden op een verhaarde zone in de voortuin, daar moet altijd een bouwaanvraag voor worden aangevraagd. En dat doe je aan de hand van een kwalitatief uitgewerkt voorstel. Dus ga er niet zomaar vanuit, als je een voortuin hebt, dat je daar automatisch mag een auto stallen of parkeren of wat dan ook. In principe moet dat echt via een bouwaanvraag aangevraagd worden. De bouwcode schrijft ook iets over uitsprongen. Dus het is niet toegelaten onder de voortuin om bijvoorbeeld een kelder eraan te leggen. Wat is wel toegelaten? Dat zijn toegangen naar een fietsenkelder, putten. Zoals inderdaad een waterput of waterreservoir. Die zijn wel toegelaten, maar die mogen het groene karakter van de voortuin niet aantasten. Dus zaak is om ze diep genoeg te steken dat je er nog bovenop kan vergronen. Dan zeggen we ook dat ondergrondse uitsprongen zoveel mogelijk vermeden moeten worden. De voortuin is een bouwvrije zone waar verharding en constructies niet wenselijk zijn, omwille van beeldkwaliteit en waterinfiltratie. Dan de tuinafsluiting. De voortuin moet afgesloten worden door een levende afsluiting, een muurtje of een hek, dat maximaal 1 meter hoog mag zijn. Tot de voortuinafsluiting behoren zowel eigenlijk het stukje langs voor, dus tussen de voortuin en de openbare ruimte, als tussen de voortuintjes onderling. Dus samen met je buren in principe heb je daar een hek of een haag. Volgens de voorschriften mag die ook maar 1 meter hoog zijn. Bomen moeten in principe 2 meter van de erfscheiding staan. Dus mag je een voortuin planten pal in je haag die je
voor ten afscheid van het trottoir? Nee, in principe niet. Je moet 2 meter naar achter blijven of 2 meter opzij van je buur. Tenzij je dus, zoals we al hadden aangehaald, met je buren bijvoorbeeld overeenkomt om wel een boom te zetten tussen jullie in, toch in de haag of zo. Maar zorg dan dat je daar goede afspraken met je buren over maakt. Sophie vraagt ondertussen ook van, heb je ook een vergunning nodig om te ontharden? In principe niet, Sophie. Ontharden mag je altijd doen. Dat stimuleert de stad ook. Daarvoor hebben we ook de klimaatpremie, waar ik straks nog iets over vertel. Als het hele grote onthardingen zijn van bedrijventerreinen of zo, dan is dat een andere kwestie als de brandweer of zo mee in het verhaal komt. Of het gaat over scholen of grote terreinen. Dat is iets anders, maar thuis je voortuin ontharden of je oprit ontharden of een stukje van je terras of je koer ontharden, daar heb je in principe geen vergunning voor nodig. Bob heeft daar ook nog een vraag over. Dus hij zegt, ik heb momenteel een volledig gebetoneerde oprit die hij graag wilt openbreken. Er liggen leidingen van straat naar de woning. Is dit niet een risico? Normaal gezien, Bob, liggen die ook wel op een bepaalde diepte, die leidingen. Je moet uiteraard wel voorzichtig zijn. Hè. Als je dat weet dat de gas daar ligt, dan moet je wel heel voorzichtig ontharden dat je daar niet met je breekhamer in de gasleiding zit. Maar in principe liggen die wel diep genoeg. En kan je altijd ook eerst eens kijken in een hoekje van je verharding van wat zit er onder bijvoorbeeld mijn tegels of mijn wat er dan ook is gebruikt. Hè? Want soms zit er inderdaad nog een dikke laag beton of stabilisé of nog meer onder. Dus ja, je moet daar wel goed mee oppassen. Het helpt als je weet waar dat je leidingen liggen en als je heel voorzichtig te werk gaat. Hè? Dan heeft Len nog een vraag. Kunnen we een boom aanvragen op de openbare ruimte tussen parkeerplaatsen? Ja, dat gaat eigenlijk niet echt over de voortuin, Len. Wat ik jou kan aanraden is, hoor eens bij jouw district. Want heel vaak zijn zij het die eigenlijk beslissen over het openbaar domein. Dus over de parkeerplaatsen en of er wel of geen aanplanting kan komen. Meer en meer districten staan daar ook voor open dat burgers suggesties doen. Dus ik weet niet in welk district dat je woont. Je mag het ook altijd eventjes typen. Maar ik zou in eerste instantie daar eens gaan horen of dat ze ervoor openstaan om misschien een boomvak te voorzien op de straat of op de openbare ruimte. Berchem, ja. Wel, Berchem, dat weet ik nu toevallig. Die hebben inderdaad een project waarbij dat mensen ontharding en vergroening eigenlijk op de openbare ruimte kunnen aanvragen. Het district gaat dat dan uiteraard wel onderzoeken of dat mogelijk is. Maar ik zou zeker informeren bij jouw district Berchem of dat zou kunnen of niet. Goed, dat waren de vragen dan, denk ik. Ja, dan gaan we verder met het volgende deeltje. Waaraan kan je zo wat denken? Hè? Je hebt nu de regeltjes gezien van Greet. We gaan die eens proberen op een plannetje toe te passen en te zien wat dat kan geven. Hè? Dus ontwerp en tips, daar gaan we het nu over hebben. Hè? Dus, zo kan, ja, afvolgen. Voldoet niet perfect aan de regels. Hè. De regel namelijk alles zo dicht mogelijk bij elkaar is hier niet gerespecteerd. Hè. Je splitst je groenruimte, maar het kan ook anders hè, dan dit. Eerst een vraagje voor Ulle. Hoe zit het op dit moment? Ik ga even de poll halen. Voilà. Hoe zit het met jullie verharding op dit moment in de voortuin? Van een paar weten we al dat ze willen uitbreken. En de antwoorden lopen binnen. Nog niet van iedereen, denk ik. 16 reacties. 17, 18. Ja, dat geeft bij de meeste mensen, dat is te verwachten, is hun voortuin gedeeltelijk verhard.
De meesten willen hebben wel iets of wat verharding, een padje naar de voordeur of zo, op zijn minst toch. En zijn er die volledig groen zijn, dat is al heel goed. Dat is al super, daar slag ik zelf niet. En dan, mijn voortuin is volledig verhard. Ja, ik hoop dat die mensen hier dan zijn om inspiratie op te doen, om hem minder verhard te krijgen. Daarvoor is het webinar natuurlijk bedoeld. Ik ga ze even sluiten. Voilà, en we gaan verder. Inspiratie. Ah, dit kon ook. Hè. Als je al verharding legt naar de garage toe, kun je dat ook als pad deels gebruiken. Hè. Die verharding naar de garage toe. Dus dan wordt je groenoppervlak toch al veel groter. Een auto heeft 4 banden en daaronder zit een strook die niet moet rijden. Dus ook die tussenstrook, die moet niet per se verhard zijn. Hè. Dus dat is allemaal winst. En als we dan nog die 2 witte stroken hierop, zoals verplicht als je een nieuwe legt, waterdoorlatend is, dan is de infiltratie in deze tuin toch al veel beter dan het vorige voorbeeld. Dus tip 1, vergroot het groenoppervlak, verklein de hoeveelheid verharding. Dat is een evidente. Tip 2 is ook een evidente. Gebruik waterdoorlatende verharding. Dat is evident tegenwoordig dat we dat toepassen. Stapstenen zijn misschien niet waterdoorlatend, maar die oppervlakte is zo klein dat het water gewoon ernaast afvloeit en dan in de gazon gaat natuurlijk. Dus dat is even waterdoorlatend. Dan een vrij belangrijke eigenlijk, zowel voor het groen als voor uzelf. Probeer die groenoppervlakte zo groot mogelijk en aaneengesloten mogelijk te maken. Dat zal voor uzelf de meeste mogelijkheden geven om daar iets mooi van te maken, van die groenoppervlakte, want dat allemaal klein snippertjes zijn, is dat moeilijker om dat mooi in te richten. 2, uw onderhoud zal normaal zakken dan als dat allemaal klein snippertjes zijn. En 3, het is beter voor de natuur. Dus dat zijn allemaal winsten, zowel voor uzelf als voor de natuur. Geen garage met een oprit, maar ja, denk aan sommige andere dingen. Inderdaad, uw fiets of zo moet ergens staan. Ja, dan kan je daar ook een beetje verharding voor voorzien. Ja, trekt u dan niet aan dat uw fiets gewoon in het gazon staat? Mag dat ook. Hè. Dat is allemaal zeker ook goed. Maar je zal misschien iets willen voorzien dat je hem goed vast kan zetten. Met welke lijnen werk je? Dat is, mag je zelf kiezen. Hè. De tip van de meeste tuinontwerpers gaat zijn, vermits er al zoveel rechte lijnen zijn aan uw straatkant, probeer toch met ronde lijnen te werken om het beeld wat te verzachten. Maar er zijn ook voortuinontwerpen die zeggen, nee, we gaan dat nog wat versterken, die een structuur proberen te versterken die al aanwezig is, door veel te struiken te snoeien in de vormen van de vormen die al aanwezig zijn in het huis. Dat kan allemaal, maar de tip is hier ronde lijnen. Werkend verzachtend in het straatbeeld. Dus dat is zeker een tip als je nog wat wilt ontwerpen die je kan meenemen. Zo'n voorbeeldje, rond ontwerpen, waterdoorlatende verharding. Het zou misschien nog iets smaller kunnen, de verharding. En we hebben een fietsenstalling waar we onze fietsen goed kunnen vastzetten. De boom zal natuurlijk nog wel groeien en dat is al een beetje een antwoord op de vraag van daarjuist. Een klimboom, dan moet je bij de boomkwekers gaan vragen, zoals ze hier gedaan hebben in dit voorbeeld, naar een meerstammige boom die vrij laag vertakt. Allee, dat hangt er altijd vanaf hoe hoog dat je kinderen wilt laten klimmen, maar een grote hoogstammige boom is toch niet zo aangeraden als klimboom. Liefst hebben een boom die vrij laag vertakt. En die worden vrij veel verkocht, omdat de meeste mensen die ook mooi vinden voor in een voortuin. Zo'n ene stam naar boven vinden de meesten niet zo mooi. Ze vinden dat mooier dat er een aantal stammetjes uitkomen. Dus, maar daar moet je bij de speciale boomkwekers zijn. Dat is niet één soort. Ze kweken dat voor verschillende soorten bomen. Zo meer stammen. Voilà, en zo'n heel plannetje ingericht dan. En met hier al wat soortjes waar we ze biedt wel op terugkomen. Hoe kan je dat dan inrichten? Ja, in de volle zon kan je heel goed je bloemenborder leggen. Bloemenborders hebben graag volle zon. In een half schaduw ja, kan je ook nog een bloemenbordertje leggen, maar je zal je plantjes al wat moeten aanpassen. Maak een hoopje met wat takjes en bladeren. Heel veel dieren vinden dat leuk. Verklein
niet te veel gazon, maar stel dat je toch naar hier wilt wandelen, ja, dan, en je moet je bloemenboord eronder houden, dan is dat klein stukje gras wel nodig. En wil je graag praten met de buren, leg een plankje of een bankje op het scheidingsmuurtje. En hier heb je afgesproken, ja, de buren wouden graag groen, dat altijd groen bleef, dus is er voor taxus gekozen. En hier mocht het wat losser zijn, moest het niet strak geschoren zijn. Hier is het dan een haagje van geurende struikjes, lavendel, rozemarijn en wilde marjolein, waar rozemarijn en lavendel echt struikachtige plantjes zijn, maar vrij laag. En wilde marjolein gewoon een kruidachtige planting. En we hebben ook een boompje gezet, een kleine inheemse boom, een lijsterpes, op de juiste afstand van de muur. Maar let ermee op. Dus het vorige plantje, dat was toen we geplant hebben. Dit is de breedte van de lijsterpes, ook al is dat een kleine boom. Dit is de breedte van die boom als hij ongeveer volgroeid is. Dus dat is de belangrijkste tip bij bomen. Teken uw plannetje, uw voortuinplannetje. Mag vrij ruw zijn. En dan ga je naar de kweker of je zoekt het zelf op. Bomenwijzer.be bijvoorbeeld, dat is een website die je dat kan zeggen. Er zijn nog websites die je kunnen zeggen hoe groot een boom wordt. Maar zoek op hoe groot de kruin wordt, hoe breed die kruin wordt als hij volwassen is, die boom. Want van een aantal bomen ga je toch verschieten hoe groot de kruin kan worden. Ik zie sommige mensen notelaars in hun voortuin zitten. Ik denk dat die toch niet hebben opgezocht hoe groot een notelaar kan worden. Dat zijn mastodonten van bomen. Ja, die gaan dan tegen je huis botsen. En dan beginnen de kosten. Ook al ziet je die boom graag, ja, dan gaat die moeten beginnen snoeien en zo. En eigenlijk moet je dat proberen te vermijden. Veel snoeiwerk aan een boom is niet gezond voor de boom. En is meestal ook niet zo gezond voor je portemonnee. Ja, Caro zegt leibomen. Dat kan ook perfect. Maar dan heb je weer direct wat meer snoeiwerk. Maar dat is een perfecte oplossing. Leibomen, je kan ook de wildere aanpak pakken, dat zijn dan knotbomen of hakhout, dat is de boom gewoon van onder elegant afzagen en terug laten uitschieten. Dat kan allemaal, maar de meeste mensen gaan opteren voor knotboompjes of voor leiboompjes. En een kerstboom, wordt die heel groot? Ja, dat hangt ervan af welke kerstboom dat is. Daar zijn veel verschillende soorten, maar de meeste worden zeer groot, als je ze zou laten doen. Nu, als je die in je voortuin zet, je kerstboom voor volgend jaar terug te gebruiken. Een kersenboom, Wim, denk ik. Ah, een kersenboom. Dan zit ik er volledig naast. Ah ja, een kersenboom. Ik had Sorry, Sophie. Ik had kersenboom. Een kersenboom, ja, daar zijn ook... Ja, je hebt laagstam, maar de meeste kersenbomen zijn hoogstam. Allee, halfstammen, die worden toch redelijk. Het zijn niet de grootste bomen, dat is toch wel een redelijke boom. Ik heb hier in mijn tuin staan. Dan kan je beter naar een pruimen gaan, bijvoorbeeld. Een mini-kersenboom bestaat. Maar de pruimenboompjes zijn vaak iets kleiner. Let daarmee op met fruitbomen. Wat voor ras dat je koopt, als dat kruisbestuivers moeten zijn. Ga er niet veel fruit hebben als je geen twee hebt. Dus vraag dat aan de kwekers bij fruitbomen. Of dat kruisbestuiving nodig heeft of niet. Bij pruimen bijvoorbeeld is dat soms nog het geval. Bij kersen denk ik niet dat dat rap het geval is. Maar ja, er zijn altijd kleine varianten. De boomkwekers hebben normaal van alles kleine en grote varianten. Dus ga naar uw boomkweker en zeg, ik wil ongeveer zoiets. En liefst wordt het niet groter dan dat. Als dat een goede boomkweker is, kan hij u perfect adviseren. Heb je een vergunning nodig om een te grote boom neer te halen? Dat ga ik ze bieden aan Greet overal, want ik ken de regelgeving van Antwerpen. Maar normaal gezien wel. Ik weet niet of je direct wilt antwoorden, Greet. Ik zal nog even een polletje lanceren en dan zal ze bieden Greet, als ze dat antwoord weten. Ik geef dat hier nu maar door, maar... Omdat ik het antwoord niet weet. Wat staat er nu allemaal al in jullie voortuin? Je kan nog wat naar beneden scrollen met het balkje om nog meer opties te zien. En je kan verschillende zaken aanvinken.
En de antwoorden zullen binnenlopen. Wat is op dit moment de top, boom of struik? Dat is al goed. Hè. Als dat de top is, bij de meeste mensen staan er al bomen of struiken. Dat is al zeer goed. Ook al 10 mensen met vaste planten. Dat is al goed. Voilà, en Greet heeft in de chat de website gezet waar alles, de link. Kunnen waterelementen zonder pompje? Ja, dat kan. Als je daar geen vissen in zet, Carlo, kan je een waterelement perfect zonder pomp erin zetten. Alleen voldoende waterplanten. Dat is de key. Zowel ondergedoken als moerasplantjes. Dus een klein waterelement gaat er meer op een moeras trekken dan op een vijver. Hè. Geen bomen. Er was geen optie om enkel struik te pakken. Ja, het was boom en of struik. Dus je mocht ook struik zetten. Hè. Maar dat is niet erg. Watersla inheems. Dat denk ik niet. Ik ken de plant niet. Watersla. Dus, en de meeste inheemse planten ken ik. Nee, watersla is niet inheems. Aardbeerkruid, water, grofhoornblad. Van alles en nog wat is er inheems qua waterplanten, maar een aantal niet. Goed, ik ga de poll sluiten. Ja, de meeste mensen hebben toch wel wat groen elementen. Hè? En uiteraard, ja, een aantal mensen zullen een auto in de voortuin, alleen in de voortuin, op de autostalling zetten waarschijnlijk. Hè? Wel wat fietsen ook. En, evident dat je in een stad ook vuilbakken in een voortuin soms moet zetten. Dat zijn evidente zaken. We hebben daar juist op dat plannetje wat zaken gezien. Hè. We gaan daar straks op terugkomen hoe je dat zou kunnen invullen. En heel veel mensen hebben al te vragen van welke plantjes kan ik zetten. Dus daar komen we straks wel met een paar voorbeeldjes op terug. Maar weet dat er meer dan 70.000 cultuurplanten in omloop zijn. Dus we kunnen hier nu niet die alle 70.000 overlopen. Waar moet je op letten? 1. Moet je tuin toch wel even onderzoeken van... ja. Hoe schaduwrijk is dat? Hoeveel zon heb ik hier nu? Hoe droog of hoe vochtig? De meeste voortuinen, niet allemaal, maar de meeste zijn vrij droog. Ik heb nog niet zoveel voortuinen gezien die echt nat zijn. Kies, ja, dan plant. Als je iets voor de natuur wilt doen, dan ga je toch een beetje moeten kijken van welke plant ga ik kiezen. Niet elke plant is even nuttig voor dieren. Daar komen ze biedt nog wel met een figuur op terug. Ik heb het al gezegd en ik blijf er al. Maak gebruik als je van bloemen houdt van vaste planten. Dat is het duurzaamste. Die gaan jarenlang mee. Als je goede vaste planten hebt gevonden, heb je ook daar jarenlang plezier aan. En moet je niet elk jaar opnieuw planten gaan kopen. Bomen en struiken hebben we het over gehad. Formaat, formaat, formaat. Er bestaat voor elke voortuin bestaat een struikje of een boom. Qua formaat die erin kan. Maar zoek daar informatie op of ga naar goede kwekers die het weten. Je kan planten kopen in pot. Ja, dat doen we meestal. Maar weet ook dat een plant uit zaad komt. Dus als je het wat de goede koperoptie wilt en wat meer groene vingers hebt, planten komen ook uit zaad. En dat is ook te kopen. Bijvoorbeeld als je wat meer inheemse planten wilt hebben, is zaad meestal de optie omdat inheemse planten nog minder verkocht worden bij de kwekers. Maar het zaad is online vrij gemakkelijk te bestellen. Dat inheems of dat niet inheems planten van planten is vaak een discussie voor mensen die een natuurvriendelijke tuin willen. Sommigen zeggen van, oh, daar mag geen enkele uitheemse plant in uw tuin staan. Dat is slecht voor de natuur. Dat is niet waar. Hè. Daar is onderzoek op gebeurd. Dat is absoluut niet waar. Maar het andere is ook waar. Er zijn planten die toch echt wel zeer weinig nut hebben voor de natuur. Ja, die zijn gekweekt voor hun schoonheid. Dus vaak zijn dat wel mooie planten in sommige mensen hun ogen. Hè. Dus die hortensia's die volledig met steriele bloemen zijn, die vinden mensen wel mooi. Hè. Maar ja, het zijn steriele bloemen, dus dat zegt het al genoeg. Steriele bloemen, geen stuifmeel, geen nectar niet meer. Het is een uitheemse plant, dus er komen weinig dieren van de bladeren eten. Ook die dahlia's die volledig gevuld zijn hier in het tweede kolommetje van rechts. Hè. Dat is het niet. Dan de planten, ja, waar wij als... overheid miljoenen moeten aangeven om ze te verdelgen. Dus
gelieve die niet te gebruiken, dat zijn de invasieve exoten. Die ontsnappen uit tuinen en komen in groengebieden terecht. En daar moeten we die verdelgen, omdat die een bedreiging vormen voor de inheemse soorten. En dan heb je de twee groeikolommen, die staan het meeste naar links. De gewoon inheemse soort. Ja, daar zijn ook heel de lijsten van inheemse soorten. Op ecopedia.be vind je heel wat lijsten van inheemse soorten. En dan heb je de niet-inheemse, die vaak verkocht worden en waar dat soms zo symbooljes op staan, goede bijenplanten en zo. Die zijn meestal ook nuttig voor de natuur, omdat ze nectar en stuifmeel geven voor bijen en vlinders. Dat is meestal die hun nut. Je kunt dan zeggen dat is ook goed dat daar van de bladjes niet gegeten wordt, maar een goede plant voor de natuur, daar wordt een beetje van de bladjes van gegeten. Want er zijn heel veel insecten die natuurlijk moeten leven. Een vlinder was ook ooit een rups. Dus ja, die rups die drinkt geen nectar, hè. Die eet van een blad. Dus als je vlinders wilt zien, moeten er toch wel planten zijn waar dat die rupsen van kunnen eten. En heel af en toe doen die dat op uitheemse planten. Maar het meeste eten die rupsen inheemse planten. Dus daarom moeten we ook wat inheemse planten hebben. Dus gebruik vaste planten. Dat zijn vaste planten, voor de term als dat nog niet gekend was. Dat zijn meerjarige kruidachtige planten. Dat is wat we vaste planten noemen. Dus dat zijn planten die meer dan 2 jaar oud worden. Hè, want dan anders, als ze maar 2 jaar oud worden, noemen we het 2-jarige. En als ze maar 1 jaar oud worden, noemen we het 1-jarige. Op zich mag je 1-jarige ook gebruiken, hè, in je tuin. Die moet je dan elk jaar zaaien of elk jaar laten uitzaaien. Korenbloemen, klaprozen zijn 1-jarige. Dat is iets meer werk, maar het zijn ook mooie, nuttige planten. Maar het grootste deel van je tuin voor het minste werk heb, ga je meestal met vaste planten. En dan zijn er 2 zeer belangrijke dingen. Vochtigheid en zon. Dat zijn de 2 dingen waar je toch als eerste moet op letten. Staat die graag in de zon en heeft die veel vocht nodig of niet? Zeker die vochtigheid de laatste tijd. Planten kopen die veel vocht nodig hebben. En je hebt een iets of wat drogere tuin, dat doe je beter niet meer. Er komen... Hoe langer, hoe meer lange droogteperiodes zijn. We hebben er weer net 1 achter de rug. Die planten moeten dat kunnen overleven. En anders heb je veel werk door ze water te geven. Vaste planten moet je normaal geen water geven. Alleen net als je ze geplant hebt, het eerste jaar. Maar daarna geef je die geen water niet meer. Die moeten hun plant trekken. Alleen bij extreme droogtes kun je zeggen, oei, oei. Het gaat hier de slechte kant uit. Maar als dat vaak voorkomt, moet je dan beginnen andere planten kiezen. En onder bomen werken we meestal met varens en lentebloeiers. Dat is het aspect dat we onder de schaduw, in de schaduw kunnen doen. En werken ook met bodembedekkers om alles te bedekken. Dit is ons plaatje. Welke planten zouden we kunnen kiezen voor de volle zon? Voilà, dit is een lijstje. Ik ga dat nu niet helemaal overlopen. Maar dat kan je terugzien als je wilt in de opname. Dan koninginnenkruid, dat is wat hier links staat, is een mooie. Daar juist zei iemand, even naar de chat, wat zei daar iemand? Echinacea's, denk ik, en dropland. Ja, dat zijn zeker ook dat zijn planten die in dit lijstje thuis passen. Kattenkruid is ook tegenwoordig, Nepeta in het Latijn, is ook een veelgebruikte plant tegenwoordig. Geraniums ook. Tuinjudas penning is dan 2-jarig. Dat zijn zo allemaal plantjes. Maar de lijst is, dit is maar een voorbeeldje. Ik kan er hier nog 100 opzetten. De lijst is zeer lang van planten die je kan gebruiken die en die nuttig zijn. Ja, geranium, rosanne is zeker ook een topplant. Bloeit tot in november. Dat zijn dan de echte kwekers die die planten hebben een beetje opgepept om die langer en meer te laten bloeien. Alleen moet je daar soms bij opletten. Geranium rosanna doet het nu nog wel. Heeft nog wel nut voor de natuur, maar men kan die zo oppeppen, die plant, dat die alleen nog wel bloemen geven, wat tof is voor jou, maar al hun energie nog maar alleen in bloem steken en niet meer in nectar en stuifmeel. En dan, ja, dan is het nut voor de natuur natuurlijk weer. En in de halfschaduw zijn het vaak bosplantjes, dan zie je nu bloemen. Dat is het voordeel van de halfschaduwplanten, dat zijn heel vaak lentebloeiers. Als je nu in het bos gaat wandelen, ga je dat ook zien. De bossen staan, de oude bossen, staan vol met bosanemonen. Die kan je ook in je tuin zetten, die worden gekweekt om in tuinen te zetten.
bosanemonen, talkruid, wilde hyacinten binnenkort. Gaan zien weer heel helder bos, blauw kleuren. Maar de verspreiding van wilde hyacinten stopt in het Zeuniwoud. Dus al die in die provincie Antwerpen wonen, die moeten die gaan kopen en in hun tuin zetten. De bossen in de provincie Antwerpen hebben van nature geen wilde hyacinten. Als je daar vindt, hebben de mensen die aangeplant. Dat is niet erg, dat mag je. Maar de echt blauwe tapijten, daarvoor moet je toch naar Vlaams-Brabant komen. Maar dat kan je creëren. Je kan zo'n mini hallerbosje in je voortuin leggen als je wilt. Dat is hier het fotootje met bos hyacinten en taslook. Ja, oude landen in Ekeren. Ik weet dat daar veel wilde hyacinten staan. Ze zijn aangeplant door de mens. Is niet erg, maar het is zo. En dit is zo'n heel lijstje. Dit is nu grotendeels inheems. Waarom? Omdat we daar nu net eenden worden verkocht bij de meeste plantenkwekers. Dus dat aanbod is er en we hebben veel inheemse lentebloeiers. Dat is de reden. Soms moet je wel naar uitheemse planten gaan. Ik heb al gezegd, als je een kleine struik wilt in je voortuin en je wilt een inheemse, het gaat niet lukken. Al onze inheemse struiken zijn van een formaat dat vrij groot is. Dus er zijn maar een paar struikjes die klein genoeg zijn voor in de voortuin die inheemse zijn. Ook op de website van Stad Antwerpen staan een aantal combinaties. Die zijn nu wel gemaakt voor de geveltuin, maar dat maakt niet uit. Of dat die nu voor de geveltuin zijn, vlak tegen de straat, of in uw dingen, dat kan perfect ook. Dus de eerste belangrijke, ik zie of dat jullie het al weten of niet, en als je het nog niet weet, is de tip, zet uw wekker 4 keer op een dag en ga loop naar buiten om te zien hoe de zon schijnt in uw tuin. Maar dat is wel een belangrijke, dat je weet in uw tuin en uw voortuin hoeveel zon je hebt. De antwoorden lopen binnen. En ja, bij voortuin is dat vaak het een of het ander. Gericht aan de, soms als de straten, maar je hebt toch vaak voor. Ja, de ene kant van de straat goed in de zon, de andere kant van de straat minder goed in de zon. Ja, die teugen over elkaar. Dat zien we hier ook aan de reacties. De helft ongeveer veel zon, de andere minder zon. Er is niemand die het niet weet, dus dat is al goed. Maar dat is een belangrijke ding dat je moet weten voor je planten gaat kiezen. Hè. Vanaf de namiddag tot avond, dus het warmste van de dag. Ja, het warmste van de dag is nogal op de middag, hè, maar alleen dan is het niet het warmste. Maar als je op de middag de zon hebt, heb je het langste zon. Hè. De avondzon is wat minder intensief, maar als je vanaf de namiddag, vanaf 2 uur tot 's avonds zon hebt, dan zit je in een vrij zonnige situatie natuurlijk. Hè. Dus daar moet je dan ook planten. Dat heeft ook nadelen, hè, zoveel zon hebben. In droge periode, als de zon brandt, moet je tuin voorzien dat één, je planten tegen die droogte kunnen en twee, dat er zeker genoeg humus in de grond zit om die droogte te overwinnen. Ik ga de poll sluiten. Voilà, dat is gebeurd. Hier nog zo'n voorbeeldje. Hè. Hemelsleutels, nuttige plant voor de bijen en vrij gemakkelijk in onderhoud. En kan vrij goed tegen de droogte. Dus wat wil je nog meer? Dat zijn vrij gemakkelijke planten. Struiken en bomen, daar zijn altijd wel wat vragen over. Hier wat tips over wat je zou kunnen zetten. Ook hier, weet, de keuze is groter dan dit. Hè. Een boom, ja. De inheemse. Wilde lijsterbesthuls taxus. Dat zijn meidoren vlier. Hè. We gaan dus hier struiken bij zetten als boom in de voortuin. Nee, door is eigenlijk een struik, maar dat wordt zo groot als een boom. Dat kan 7 meter hoog worden en 6 meter breed. Dus kan je dat in de tuin, in de voortuin, als boom gebruiken. Je kan die ook opsnoeien. Als je ene stam wilt, kunnen een meidoren op ene stam zetten als je wilt. Dat zou ik nu niet als klimboom aanraden, een meidoren, want dat is dan wat veel stekeltjes op. Dus, kun je beter naar een meerstammige wilde hazelaar gaan of zo. Die worden wat groter en wat dikker. Ik heb bij mijn
met mijn grootvader altijd in een hazelaar geklommen. Nou, dat wordt ook redelijk... Allee, elke klimboom gaat een deftig formaat moeten hebben. Hè. Dat de takken dik en stevig genoeg zijn om in te klimmen. Vlier, spork, klotwillige, glansmispel is dan een uitheemse soort. Het zijn allemaal soorten die je kan zetten. Struikjes, Gelderse reus, dat is nog inheemse, dat wordt niet te groot. Brem ook. En dan zijn het wat echt kleine struikjes. Dat is formaat kleiner dan een meter. Struiken, reuze marijn, lavendel, heesterganzeruk, metertje en een half. Amerikaanse sering is al iets groter, maar blijft nog redelijk klein. Dus bij de struiken, daar is wel het advies, als je klein moet gaan, dan zal inheems moeilijk zijn. Onthoud dat. Zoek dan maar wat naar uitheemse soorten. Zeker geen probleem. Zijn er hier vragen? Ik ga even de chat bekijken. Sophie had een vraag. Kan een bloemenborder met vaste planten gewoon allemaal door elkaar op een redelijk groot oppervlak? Of moet dat van elkaar in groepjes gescheiden worden? Sophie, niks moet. Het is niet wat tuinaannemers doen, dat jij dat moet doen. Je mag die allemaal door elkaar zetten, Sophie. Er is een reden waarom dat tuinaannemers dat niet doen. Visueel is het mooier, zeker voor soorten die niet te groot worden, dat er een paar exemplaren van dezelfde soort bijeen staan. Maar die moeten niet van elkaar gescheiden zijn. Een goede border is zo aangelegd, bloemenborder, dat de planten uiteindelijk tegen elkaar komen en dat er geen plek meer is om onkruid om ertussen te groeien. Dat vraagt dan wat onderhoud, want als ene plant heel goed groeit, moeten die wat intomen ten opzichte van de andere plant. Maar mooi aangelegde borders, zoals we daar straks gezien hebben in die voortuin, dan is alles dicht en alle planten gaan tegen elkaar. Wil je dat alles een beetje volledig door elkaar groeit, dan ga je meer naar een bloemenweide en je kan dat zaad kopen van bloemenweiden als je wilt. En kan je dat zaaien in een border en dan groeit alles een beetje door elkaar en zorgt dat er geen gras in komt. Ja, dan heb je alleen bloemetjes. Dan heb je margrieten en knoopkruid en paardenbloemen en zo allemaal door elkaar staan. Maar borderplanten planten we vaak in groepjes aan. Alleen de grotere borderplanten, die zelf heel veel ruimte innemen, die zetten we solitair. Dat geeft het mooiste effect. Maar dat is de enigste reden en is geen verplichting om dat te doen. Hè. Dat is ook de reden waarom dat we wat groter planten achteraan zetten en kleinere planten vooraan. Ook dat is gewoon visueel. Hè. Dat is geen regel dat dat moet. Hè. Dus dan zijn er vragen. Kan je zelf je grond testen? Je kan je grond opsturen naar de Bodemkundige Dienst van België voor een bodemanalyse. Dat kost je ongeveer 50 à 60 euro de laatste keer dat ik eens gezien heb. Daar kan je dat doen. Dat is de beste analyse meestal die je kan krijgen. Gewoon of pH. 80 euro. Hè? Ah, 80. Just opgezocht. Hè? Voilà, 80 euro. Ze zijn opgeslagen. Maar ja, ik heb ook 10 jaar geleden het laten doen. Dus dat is de beste analyse. Ik las dat de echinacea's per 7 geplaatst worden. Maar dat lijkt het zo leeg, of ben ik verkeerd? Ja, dat is altijd de vraag, hoeveel zet ik er per vierkante meter? En als je vaste planten koopt, ja, die hebben even tijd nodig om te groeien. Dus ofwel koopt er veel aan en zit alles direct vol. Maar dan ga je na een tijd een aantal moeten wegnemen, omdat ze tegen elkaar beginnen te duwen en niet goed kunnen groeien meer. Ofwel zet je ze iets verder uit elkaar en laat je ze stilletjes aan de plek innemen, maar heb je iets meer werk, omdat er wat kale aarde rond is. Maar 7 echinacea's per vierkante meter, als ze goed staan, ik zou er misschien 8 of 9 zetten, maar veel meer zou ik er op 1 vierkante meter toch niet zetten. Die zouden dat moeten kunnen vullen. Als die dat niet kunnen vullen, ik moet dat niet proberen in mijn droge, arme tuin, die echinacea's die gaan de grond hierin en die worden geen centimeter groter. Ik zie die alleen maar krimpen en uiteindelijk sterven. Hè. Ja, dat is het teken dat je een plant gekozen hebt die niet geschikt was voor je bodem. Hè. Dat gebeurt ook wel, hè, maar dan moet je daarop letten. Hè. Als je planten koopt die niet groter worden van vaste planten en die daar maar zielig blijven staan, dan is er iets mis voor die plant. Het kan niet zijn dat je een wat slechtere variant hebt gehad of dat hij wat ziek is. Dat kan, maar als je dat met meerdere planten ziet van die soort,
trek uw conclusies en zeg, ja, ik zal een andere soort moeten kiezen. Ik vind echinacea's ook heel schoon, maar ik kan ze bijvoorbeeld niet in mijn tuin zetten. Nee. Of je zaait wat eenjarige, ja, zeker een goede tip voor Aro, van Aro. Hè. Zet je meerjarige planten en je kunt daar eenjarige of tweejarige tussen zetten. Ja, als je weinig van je grond kent, moet je het zelf, je kunt ook deels zelf onderzoeken. Hè. Of dat klei, zand of leem is, dat kan je zelf achterhalen. Hè. Ook dat zoek je maar eens op Ecopedia, daar staat een figuurtje dat je worstjes kan rollen en bergjes kan maken, wat boetseren. En je weet of wat je hebt. Hè. Dus pak wat grond, maak een beetje nat en als je er maar een hoopje kunt mee maken, is het zand. Als je worstje kunt rollen, is het leem. Als je van dat worstje een ring kunt pleuren zonder scheuren, dan heb je klei. Dus dat is zeer rap uitgelegd hoe dat je kunt zien of dat je zand, leem of klei. Je kunt het ook proeven als je wilt, maar dat is niet zo gezond voor je tanden. Hè? Zand dat knarst tussen je tanden, klei niet meer. Hè? Klei is zo fijn dat je eigenlijk je tanden daarmee kunt poetsen. Hè? Maar doe dat niet met zand, want dan kun je dan een tandarts binnen de kortste keren. Als je met zand je tanden begint te poetsen, dat schuurt je tanden gewoon kapot. Heeft een bloemenweide nadelen, vraagt Femke. Dat heeft geen nadelen, alleen is dat soms niet zo gemakkelijk om aan te leggen, zeker niet op voedselrijke grond. Op voedselrijke grond gaan bloemenweiden gaan de grassen domineren en gaan ze de bloemen wegduwen. Dat is het nadeel. Op wat armere grond, en je zit in goede zonnige situaties, hebben bloemenweiden geen nadelen. Je zaait ze in, de bloemetjes komen en je moet 2 keer per jaar maaien. Dat is het. Het nadeel voor u praktisch kan zijn, wat doe ik met het lange gras? Als ik het afgedaan heb. Wat niet altijd evident is in een stadsomgeving om daarvan af te geraken. Gele ratelaar in gras. Als je ratelaars in je gras hebt, als je daar zeker van bent, dan kun je een bloemenweide aanleggen. Maar ratelaars, dat zijn parasiet op gras. Als dat lukt, kun je zeker met je bloemenweide beginnen. Geen enkel probleem. Goed. Ik ga nog even over naar Gretendiek met dit deel. Steun van de stad Antwerpen. Ja. Ik ga nog kort iets vertellen over de steun die wij als stad voorzien als je je voortuin wilt ontharden en vergroenen. De stad heeft sinds begin vorig jaar, dus sinds begin 2021, een klimaatpremie. Daarmee krijg je steun voor ons voor het ontharden en vergroenen van je perceel. Dus dat kan zowel van voor als van achter in je tuin of op je koor. Je krijgt ook diezelfde premie als je je dak vergroent, als je regenwater hergebruikt, dus een regenwaterput aanlegt en hergebruik voorziet. En het laatste waarvoor dat die klimaatpremie van toepassing is, is het infiltreren van regenwater op het terrein. Je mag al die verschillende thema's met elkaar combineren. Wat wel belangrijk is, is dat je aan 40 vierkante meter geraakt. Dus is je voortuin niet groot genoeg? Is die bijvoorbeeld maar 20 vierkante meter? Dan kan je bijvoorbeeld van achter in je tuin nog iets doen of iets op je dak doen. Of bijvoorbeeld samen met de buren je voortuin ontharden en vergroenen, dan kan je de klimaatpremie ook aanvragen. Maar die is er dus evengoed voor de voortuin als voor de achtertuin. En je mag combineren en samen aanvragen. Dat mag allemaal bij de klimaatpremie. Hoeveel bedraagt die premie? Kan je allemaal uitgebreid teruglezen op onze website. Ik ga er heel kort door. Dus één klimaatpremie gaat tot maximaal €30.000 per perceel. Zoals ik al zei, vragen we wel dat je aan 40 vierkante meter komt van ingrepen. Mag je doen door groendak en ontharden samen te doen, regenwater en ontharden samen te doen, of samen met je buren. En hoeveel krijg je dan? Wel, dus als je onthardt en vergroent, krijg je €10 de vierkante meter van de stad. Dus dat is, laten we zeggen, de basisingreep, de premie daarvoor.
Let je dan goed op je beplanting en ga je voor een soortenrijke, biodiverse beplanting, dan komt daar €15 de vierkante meter bovenop. Zodanig dus als je, stel dat je je voortuin gaat ontharden, kan je wel aan €25 per vierkante meter premie komen op die manier, door de klimaatpremie te gebruiken. De andere thema's ga ik hier niet overlopen, want dat leidt ons wat te ver. Voor de voortuin is het vooral eigenlijk dat ontharden dat van belang is. Eventueel kan je daar ook regenwater laten infiltreren. Maar dan ga je iets meer moeite moeten doen natuurlijk om die waterinfiltratie mogelijk te maken. Dat kan ondergronds of bovengronds. Of je kan uiteraard ook, als je voortuin groot genoeg is, een regenwaterput onder je voortuin steken. Als je dan toch aan het ontharden bent en aan het graven, kan je daar ook een put laten steken. Christine vraagt, is een klimaatpremie mogelijk bij nieuwbouw? Wel, Christine, voor de niet verplichte ingrepen is een klimaatpremie mogelijk. Dus stel, je moet verplicht een groendak aanleggen als je nieuwbouwt. Uiteraard krijg je de basispremie daar niet voor, want daar ben je verplicht. Maar dan kan je wel nog de natuurbonus en de waterbonus aanvragen voor de verplichte maatregel. En voor de niet verplichte maatregelen kan je wel gewoon de klimaatpremie aanvragen. De voorwaarden van de klimaatpremie, die kan je uitgebreid op de website terugvinden. Ik zal zelfs ook de link in de chat plakken. Alle informatie kan je normaal gezien vlot terugvinden. Welke ondersteuning bieden wij als stad nog? Wel, wij bieden advies en inspiratie. Daarvoor hebben wij een website Plantwerpen en Antwerpen voor Klimaat. Plantwerpen die is er langzaam, die is verdwijnende. De nieuwe webpagina is Antwerpen voor Klimaat. Daar vind je eigenlijk allerhande artikels, van inspiratieartikels tot meer praktische tips en zo, kan je daar allemaal terugvinden. Ook dit webinar hebben jullie daar misschien gevonden op de website. Dus daar bundelen we eigenlijk alle tips en voorbeelden en zo die we hebben. Dan kan je ook bij ons terecht voor advies. Dus heel concreet kan je ons dan contacteren via de website. Daar vind je een e-formulier. Kan je ook terugvinden bij die link van de klimaatpremie. Nora heeft hem net in de chat gezet. Of je kan een mailtje sturen naar plantwerpen@antwerpen.be met je vraag. Dan proberen wij jullie op alle mogelijke manieren verder te helpen om jouw blauwe en groene dromen waar te maken. Uiteraard is het niet de bedoeling dat wij het werk gaan doen van een tuinarchitect als stad of een tuinaannemer. Maar is het wel de bedoeling dat we inwoners of eigenaars van percelen in Antwerpen op weg helpen naar het aanpakken van dat perceel, naar het vergroenen en verblauwen van die percelen. Wat doen wij nog? June staat hier toch nog de oude datum in. Ik had hem vandaag aangepast, maar dat heb ik blijkbaar niet opgeslagen. Ah jawel, is wel opgeslaan. Inspiratie doen wij ook. Op 18 juni dit jaar gaan we klimaatwandelingen doen in 4 verschillende districten. Daar kan je nu nog niet voor inschrijven, maar binnenkort wel. Wat je wel kan doen, is je inschrijven op de nieuwsbrief van het Ecohuis van Antwerpen voor Klimaat. Sorry. En zo op de hoogte blijven van de activiteiten die wij organiseren. Dus bijvoorbeeld die wandelingen, klimaatwandelingen, waarbij wij ook bijvoorbeeld langs een aantal mooie voortuinen wandelen per wandeling. Tenminste, als er voortuinen zijn in de buurt. Dan krijg je van ons uitleg, vaak van de eigenaar of bewoner van het pand. Die komt dan ook iets vertellen wat dat heeft gedaan en hoe en wat en waarom. Dus dat is een activiteit als je graag eens wat goede voorbeelden in de praktijk ziet, waar dat je voor kan inschrijven. Dan nog een vraagje. In welk district woon je? Wim gaat de poll lanceren en dan kan je eventjes aanklikken in welk district dat je woont. Waarom vragen we dat? Dat is eigenlijk de volgende slide, 7, die we gaan tonen. We gaan het eventjes open laten staan.
Die laat eigenlijk zien dat ook de verschillende districten, niet allemaal, maar een aantal districten bieden eigenlijk ook ondersteuning aan als je aan de slag wilt in je voortuin. Voilà. Dus ik zie dat er wel wat mensen van Ekeren zijn. Verrassend. Oké. Okay. Ekeren heeft grote percelen met misschien grote voortuinen. Ook iemand van district Antwerpen, iemand van Berchem, Borgerhout. Dus ja, ik denk dat ongeveer alle districten vertegenwoordigd zijn. Dat is leuk. Maar ga zeker eens horen ook bij jouw district. Want dat aanbod varieert heel erg. Allee, het ondersteuningsaanbod van de districten. Ik ga dat hier ook niet allemaal overlopen en opsommen. Maar kijk eens op de website van Antwerpen op de districtspagina's. En neem contact op met je district als je iets wilt doen. Als je vragen hebt, als je plannen hebt, kan je altijd ook daar eens informeren. Hebben jullie nog vragen over de ondersteuning? Dus zowel de werking eigenlijk van de stad als van het ecohuis. Dan mag je het altijd vragen. Nee, ik zag nee, geen. Ik zie nog twee soort vragen. Ik zal die nog even behandelen voordat we verder gaan. Eén, was er een vraag over... Ja. Hoe kan ik mijn waterputdeksel verbergen? Ja, daar zijn geen simpele oplossingen voor, maar je kan daar ja, een soort groen dakje op leggen. Dat kan je doen. Maar je moet wel zien dat je dat nog kan verplaatsen. Hè? Want dat is voor iets een deksel dat je daarin moet kunnen. Hè? Dus maar een klein bakje maken. Gewoon een kaderke. Met daar in dan een bodemke en daar rotsplantjes. Allee. Groendakplantjes, dat kan je daar doen. Die moet je dan niet te veel water geven of doen. Dat kan je dan gewoon als een groendakje zien. Het belangrijkste bij een waterput is dat de rest van de waterput zo diep genoeg zit dat je daar ook geen problemen krijgt. Dat deksel, ik weet dat dat niet altijd het mooiste is, maar ja, bloembakken opzetten of zo. Dus dat zijn de mogelijkheden om deksel te verzetten. En dan een groendak beplanten in de schaduw. Ja, dat gaat. De meeste groendakplanten gaan daarop groeien. Die gaan er iets minder uitbundig op bloeien. Ik kan u verzekeren, ik heb ook een groendak. De laatste 3 jaar, dit jaar viel het nu mee, maar de 3 jaar daarvoor groeiden de planten in de schaduw op mijn groendak het beste. Hè? Want als het zo'n droge zomers zijn, dan krijgen planten op groendaken het extreem moeilijk. Ik weet dat sommige mensen nu bewatering op hun groendak beginnen te leggen om de plantjes in leven. Ja, dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dan onze water beginnen te verspillen om het groendak te bevloeien. Dus in de schaduw, je kan gerusten. Maar dat zijn aangepaste groendakplanten. Hè. En wat je plant op een groendak, heeft 1 met zon en schaduw te maken, maar nog meer hoe dik je substraat kan zijn op je groendak. Of dat je een extensief of een meer substraat hebt. Hè. De meeste mensen gaan daar maar een 10-tal centimeter substraat op leggen, dus dan zijn het toch ofwel kruidachtige die zeer goed tegen de droogte kunnen, maar het meeste zijn vetplanten, sedums, die erop gezet worden. En die kunnen wel wat tegen de schaduw. Hè. Het is niet dat die niet tegen de schaduw. En dat was nog een vraag voor Greet, maar ze heeft geantwoord. Als laatste, hoe zou je er nu aan beginnen, aan uw voortuin? Weet dat je altijd ook moet denken als je iets aanlegt, van ik ga dat moeten onderhouden ook. Hè. Dus denk na 1 over de functies. Wat moet ik allemaal, wat wil ik allemaal in mijn voortuin hebben? Is daar een fietsenstallingje nodig? Niet. Wat moet ik daar zetten? Moet ik mijn vuilbakken zetten? Moet ik ze niet zetten? Voorzie dat toch een beetje op uw plan van in het begin. Zeker vaste constructies veranderen is moeilijk. Daarmee bedoelen we het padje, de dingen, maar ook struiken en bomen eens gezet. Die planten verplanten zich. Ja, dat kan allemaal, maar dat is meestal lukt dat niet goed. En een boom verplanten, dat lukt echt niet goed. Hè. Als die daar een paar jaar staat, de kans dat je die nog kunt verplanten met struiken, lukt het soms, maar ook niet altijd. Dus die grotere structuren, denk daar goed over na, voordat je die zet, hè, die bouwsteen. Weet waar het noorden is.
dat is nogal een belangrijke. Sommige mensen vergeten dat, maar dat bepaalt ongeveer meestal wel hoeveel zon er waar komt. Wederom, als je bomen hebt, kan dat verschillen. Hè. Kies de juiste planten. Daar hebben we al diep op ingegaan vandaag. Hè. En maak dan, hè, dat is de fout dat veel mensen doen als ze naar een plantenkweker gaan. Ze hebben geen gedacht wat ze willen kopen. Ze gaan naar een grote plantenkweker. Hè. Daar lopen wel mensen rond, maar ze vragen daar weinig aan. En ze kopen alles dat in bloei staat. Ja. Dat zijn waarschijnlijk plantjes die je mooi vindt. Hè. Maar niks dat dat zegt dat die geschikt zijn voor, u, voor uw tuin. Hè. Dus, het minste dat je moet doen, is de eigenschappen van uw tuin, van uw bodem opschrijven. Naar de plantenkwekers gaan en dan zeggen, ja, ik zoek planten die hiervoor geschikt zijn. Nog beter is als je het zelf een beetje op voorhand opzoekt. Dus, want de kwekers moeten ook planten verkopen. Dus, maar normaal, als het een goede kweker is, geeft hij een goed advies en krijg je de juiste planten mee. En natuurlijk, als je echt niet zelf uitgeraakt en je zegt, ik wil beroep doen op een tuinarchitect, dat kan. Zeer belangrijk voor je bodem. Zeker in voortuinen, we merken dat, dat vaak, ja, ja, wordt daar de rommelgrond zo wat soms gedumpt. Je hebt dat misschien niet gedaan, maar dat is voor uw tijd gebeurd, dat ze daar zo gewerkt hebben en zo, en ze hebben daar maar wat gegooid. Hè. Dus de beste bodem is dat meestal niet in voortuinen. Hè. Dus dat kan wel eens voorkomen dat je daar toch wat inspanningen moet doen om die bodem wat te verbeteren. En een van de belangrijkste verbeteringen, ja, één dat zo'n vol steen is, moet een deels die stenen eruit halen, maar soms zit je zo vol stenen dat je aan de tijd ook zegt, oké, de grootste stenen zijn er nu uit, de rest laat ik gewoon zitten. Ik heb zo stukken in mijn tuin waar ze precies een half huis onder gegraven hebben. Ja, oké. Dat is ook niet zo erg, hebben de planten, een paar steentjes, de grote haal je eruit. Maar dan compost, compost en nog eens compost. Hè. Je moet echt, als je voortuin, je grond, niet genoeg compost hebt, moet je daar compost onder werken. En wat je nu niet moet gaan doen, is allemaal tuinzakken gaan kopen met tuinaarde in de tuincentra waar turf in zit. Want turf is echt een aanslag op het klimaat en de natuur in Oost-Europa, dus laat dat zo. Er is in heel veel, ik weet niet, in Antwerpen waarschijnlijk ook, in containerparken, wel compost te koop. Dus daar zal je zeker compost kunnen halen om je tuinbodem te verbeteren. Om je gedachten te geven, het gaat naar 20 liter de vierkante meter. Hè, dat je, als je bodem echt niet goed is, er moet onderwerken. En je moet dat doen voor je aanleg. Hè. Na je aanleg lukt dat nog maar spaarzaam om tussen de planten, dat doe je ook normaal wel, stilletjes, wat compost tussen gooien tussen de planten, maar dat lukt moeilijker. Dat gaat veel gemakkelijker als je een border aan het aanleggen bent, als hem kaal is, daar goed compost onder werken, dan achteraf. Dan wordt je bodem veel beter water vasthoudend. Als het dan wat regent, dan gaat die bodem tenminste dat water vasthouden. En voor kleibodems wordt je bodem dan wat luchtiger, wat ook interessant is voor de meeste planten. Dus dat is wel een tip dat we kunnen geven. Wat onderhoud. Denk daar goed over na, je wat gelegd. Hier zie je, het ziet er schoon uit. Allee, kan misschien schoon worden. Maar hier gaat het toch nog een paar jaar goed moeten werken als dit de aanplanting gaat blijven, voordat het dicht zit. Hè. Dus zoveel kale grond, dat moet je toch proberen te vermijden. Hè. Iemand zei daar juist, zou je dat wel eenjarige? Inderdaad, eenjarige kun je daartussen zaaien. Je kunt ook bodembedekkers kunnen gaan halen. Hè. Maar zorg ervoor dat dat snel dicht is. Bomen en struiken, weet dat. Als je de goede gekozen hebt, heb je minder onderhoud. Bloemenborder is iets meer onderhoud. Maar eens dat die dicht zit, dat betekent alle planten raken elkaar. Dan is dat normaal ook in orde. Een mooi groen gazon, zo echt zo de Engelse gazonnetjes, met alleen maar gras. Dat is iets dat heel veel onderhoud vraagt. Dat is verticulteren, bij kalken, bij mesten. Ja, dat is geen natuurlijke situatie. Een gazon dat alleen uit gras bestaat, is geen natuurlijke situatie. Dus trek u dat niet aan. Rij u dat stukje gazon dat je als gras wilt, rij dat maar gewoon mee af. Daar zullen wat andere plantjes in komen. En dat wordt kruidenrijker en je hebt er minder werk aan. Dus de win voor B. Minder werk en beter voor de natuur. Planten die je net hebt geplant, die ga je wel water moeten geven. Een haag, ja, dat is evident. Die moet je normaal 2 keer per jaar snoeien. Sommige hagen die groeien zo traag dat 1 keer per jaar kan. En onkruid, daar is maar 1 tip.
ga genoeg in uw tuin en verwijder het voor het in zaad komt. Hè. Sommige mensen vinden dat ze heel veel werk hebben omdat ze maar om de 2 maanden hun onkruid verwijderen. Ja. Dan ga je veel onkruid moeten verwijderen in het begin. Hè. Maar eens het onkruid vrij is, uw zone, hè, dan zal dat veel minder zijn. Er zullen er altijd nieuwe in kunnen komen, maar regelmatig, een paar minuutjes, 10 minuutjes, hè, dan heb je veel minder werk. En Caro zegt al een vraag, ik heb nu veel tulpen, kan ik op hun plek zaaien als ze uit? Ja, perfect. Ik haal ze meestal uit de grond, wat dat mag je doen, Caro, maar dat moet niet. De meeste tulpen zijn winterhard, dus je mag die gewoon laten zitten. Voor bollengewassen is het gewoon handig dat je ze af en toe eens eruit haalt, dan soms splitsen ze en krijg je er wat meer. Maar dat moet niet. Tulpen kan je gerust laten zitten als je wilt. En je kan daar gerust, dat zijn typisch lentebloeiers, heel wat planten rondzetten. Kan je zaaien, zelf andere vaste planten tussen planten. Dus dat kan allemaal. Ja, zoals gezegd, hier kale grond, veel onder. Hier was het feutotje dat juist iemand vroeg, mogen vaste planten kriskras door elkaar of moet daar plek tussen? Hier is geen plek meer tussen, hè. Alles is dicht. Alle vaste planten staan tegen één. Maar wat men wel gedaan heeft, is men heeft wat groepsgewijs geplant om visueel het effect mooier te maken. Als je dat niet zou doen, de meeste mensen vinden dat niet mooi, dat dat een hele kriskrasboel door elkaar is. Maar als eigen smaken, als je dat wel mooi vindt, doe gerust. Hè. De dieren en insecten zullen er zich niet aantrekken. Die vinden de bloemen wel. En dan een vraag van Tina. Onze voortuin staan vol met gras. Hoe verwijder ik deze gemakkelijk? Als ik ze uitschub, zit de voortuin vol met putten. Ja, als je gras wegdoet, dat is het simpelste is je gras gewoon afsteken. Dat is niet diep. Gras zit niet zo diep. Dan steek je dat af. Een 5 à 10 centimeter diep. En dan heb je kale grond. Als dat dan vol putten zit, dan moet je die toch wel losmaken, die grond. Dan zul je zien waarschijnlijk dat er toch wat compost ontbreekt. Ga je compost halen, dan meng je dat eronder en dan kan je vaste planten aanplanten. Dat is de procedure die je moet doen als je gras verwijdert en andere planten wilt zetten. Je kan ook op de, sommige mensen, ecologischere manier te werk gaan, maar dat duurt langer en dat lukt niet altijd. En dan gaat ook een jaar op gewoon karton zitten uitzien. Dus dit karton opleggen en dat afdekken. En uiteindelijk sterft je gras, omdat het elegant donker is. Maar dan nog zullen de graszoden een beetje moeten verwijderen. Het zal dan gemakkelijker gaan, maar dan zit je wel een jaar op karton te zien. Dus ik weet niet of dat de oplossing is. De oplossing van de meeste tuinaannemers, die zou ik niet doen, want dat is alles kapot spuiten en dan onderploegen. Dat is de gemakkelijkste, maar de milieu-onvriendelijkste oplossing. Dus afsteken is de boodschap. Met klein stukjes beginnen. Het is niet zo goed voor je rug, veel afsteken van gras. Zo, we zijn er stilletjes aan op het einde gekomen. Misschien nog een laatste vraagje, wat jullie nu denken te doen. En jullie mogen rustig nog vragen stellen in de chat en dan beantwoorden we die ook nog. Maar onze laatste vraag komt er nu aan. Na deze webinar hopen we dat je kiest voor wat groene elementen. En als je nog vragen hebt. Kan je die? Ja, de meeste mensen zijn nu gewoon precies voor wel wat vaste plantjes. Ik ben daar blij om, die zijn zeer nuttig voor de natuur om met vaste planten te werken. En dan waren er nog 2 opmerkingjes of vragen die ik even zal overlopen als ik de enquête gesloten heb. Dus eerst is een goede tip eigenlijk van Caro. Kijk wat de gemeente aanplant in haar borders.
Ja, ik ken de gemeente Antwerpen, dus dat valt meestal wel mee. Je moet dat niet in elke gemeente zeggen. Sommige gemeentes worden nog rare dingen in woordjes gezwierd. Maar in Antwerpen valt het wel mee. En werkt met meer en meer gemeentes zijn ook overgeschakeld in steden naar vaste plantenborders met vaste planten. Hè. En zij pakken wel, dat kan je doen voor je voortuin. Als je denkt, het moet hier wat rust zijn. Ja, een gemeente kan natuurlijk wel zien dat die plantjes tegen wat tegen kunnen, want als die zo... Ja, langs straatkanten lichten waar echt heel veel verkeer langs komt en dit. En mensen lopen er soms die spant door of zo. Dus die planten zijn wel inderdaad wat sterker. Bijvoorbeeld die grijs kattenkruid en zo. Dat wordt daar wel vaker aangeplant. Hè. Maar in een voortuin, normaal gezien, kan je gewoon ook tuinplanten planten die wat fragieler zijn. Hè. Als je daar wat op let, is dat ook mogelijk. Hè. Maar inderdaad... En die vragen meestal ook wat minder water, hè, omdat de gemeente niet constant water kan gaan geven aan de planten. Hè. Vaste plantenborders zijn ook goed voor de portemonnee. Ja, in het begin lijkt dat veel te kosten, maar op lange termijn kost dat veel minder dan perkplantjes. En hoe kan ik een goed wandelpad aanleggen, een milieuverandelpad, zonder met beton te werken? De simpelste is gewoon over grond lopen, hè. Maar dan moet je akkoord gaan dat je uiteindelijk over kale grond loopt. Want als je heel veel loopt over de grond, dan geven de planten het op. Maar als je in een droge tuin zit, kan dat normaal niet zoveel kwaad. Wil je echt geen slijke voeten, is de meest milieuvriendelijke manier dat je ergens recuperatiestenen vindt en dat je met die stapstenen je padje maakt. Dat is de meest milieuvriendelijke manier. Dus... En als dat niet lukt en je moet toch wat stenen gaan kopen, dan zijn gewoon wat stapstenen de meest milieuvriendelijke manier. Of dat je die op stabilisé moet leggen of niet, dat hangt heel veel van je bodem af. Als je bodem droog genoeg is... Allez, in Vlaanderen zijn wij zeer... wij leggen onder alles centimeter stabilisé. Hè. Als daar geen camion of geen auto moet overrijden, jij stapt daar gewoon over. Allee, zakken uw stenen niet ineens in de grond. Hè? Je kunt dat gewoon uw tuinaarde wat aanstampen en wat dik doen en je kunt daar steen op leggen. Dat verzakt niet. Ja, als dan een auto overrijdt of een camion wil, maar anders gewoon met je fiets en stappen, moet je geen 10 centimeter stabilisé zitten leggen. Hè? Dat is niet nodig. Hè? Ik denk dat er iemand uitgevlogen was die er terug in wou. Dat was wel de juiste persoon die de vraag had gesteld. Maar ja. Goed. Zijn er nog vragen? Ik zie geen vragen meer. Ik hoop dat het interessant was, dat jullie inspiratie opgedaan hebben om jullie voortuin natuur en groen vriendelijker te maken. En dat is zowat het einde van de webinar. Bedankt voor de aandacht. Ja, dank u voor het kijken en luisteren. En succes met jullie voortuinplannen en andere groene plannen uiteraard. Goed, dan sluiten wij nu af. Tot de volgende. Dag. Ik zie er nog twee, Wim, maar ik kan die niet verwijderen. Ja. Ja,
Ik heb ze eruit gedaan. Ja, ah ja, ik kon dat precies niet. Ja, was nog één vraagje, maar wat als ze de opname zouden kunnen zien. Maar, we gaan die link wel doorsturen. Ja, ik dacht dat ook wel. Die krijgen ze wel. We hadden toch toestemming gekregen van Inverdi om de... Ja, eindelijk. Ik zie er wel niks tussen. Nee, dat weet ik. Ik weet dat jij daar geen problemen mee had. Ik heb nog bepleit om het gewoon te doen. Duurt soms even voor hun frank valt. Maakt niet uit. Weet je, een heel deel is ook dat je dat, hè, dat je die interactie hebt. Daarvoor is dat ook gewoon allee, veel mensen. Ja, kunnen... zeker als dat, allee, een uur en een half, twee uur naar iets zien dat je niet hebt deelgenomen. Allee, zoveel mensen doen dat niet. Hè. Nee. Dat is lang. Nee, er worden stukjes herbekeken wel. Dat merken wij wel als we die dingen online zetten. Er worden stukjes herbekeken soms. Ah ja. Oké. Geen probleem. Ik binnenkort... Allee, morgen vroeg... Allee, dat duurt even voordat dat systeem dat gemaakt heeft. Maar krijg ik een mailtje dat ik die opname heb. En dan, Stuurt maar naar mij en ook meteen naar die Carleen. Hè, die ook gemaild heeft. Ja, ik zal het morgen nog eens bekijken. Anders heb je het pas binnen 3 weken. Dus ik zal het morgen nog even bekijken. Hij gaat op vakantie. Ja. 3 weken? Nee, 2. Ja. De hele paasvakantie. Allee, ga de weg gaan. Ja, we gaan naar Kreta. Ja. Wel zalig. Ja, het was lang geleden dat we op vakantie geweest. Ja, tof. Geniet ervan. Oké, bedankt Wim. Het was goed, het ging goed. Goed, het ging goed. Het is altijd goed. Maar nog vrij veel. Het was nog wat volgen. Ja, dus dat vind ik de moeite, hè. Dat is goed. Hè. Ja. Nee. Goed. Okay, top. Dank u wel. Ja, tot later. Dag Wim, dag.